Zo, hè. Kom, lieve mensen. Kom er maar even bij zitten, hè. Eindelijk zitten. Dan is het al Kerstmis, hè. En dan heb ik nog mijn kerststal niet staan, hè. Dat gaat altijd zo bij mij. Dan is er zoveel. En dan komt dat op het laatste moment, hè. Het is eigenlijk ook helemaal niet logisch om Kerstmis te vieren, weet je. Er gebeurt altijd zoveel. Maar kijk, dit is de kerststal. Die hadden mijn ouders al. En vroeger als kindje mocht ik ook al helpen. Om dan met Kerstmis, meestal een dag ervoor of zo, te helpen uitpakken. En dat ging altijd een beetje hetzelfde. Dan zat ik daar met mijn kleine handjes aan. En dan zeiden ze tegen me van, doe voorzichtig. Voer nou voorzichtig, het kan kapot. Het is allemaal kwetsbaar. Het kan breken. En dat is natuurlijk helemaal waar. En jaren later, toen mocht ik deze kerstgroep hebben. En die heb ik toen allemaal een beetje opgeknapt. Ik was een beetje amateur-restaurateur met wat gips en verf en noem maar op. En dat was eigenlijk best mooi werk. En toen moest ik telkens weer denken wat ze tegen me zeiden van, pas op, het is kwetsbaar, doe voorzichtig. En toen dacht ik, ja, dat is eigenlijk met alle mensen. Die beeldjes van die mensen, die zeggen dat goed. Wees voorzichtig met elkaar. Het kan allemaal beschadigen, wij mensen ook. En toen, als kind, dan heb je vooral, zie je die leuke dingen, het nostalgische. En dat vind ik eigenlijk best wel mooi, nu ook, hè, met een kerstboom en noem maar op. Ik vind dat hartstikke mooi. Maar het is ook een beetje wat ik net zei, van, eigenlijk vind ik het ook niet logisch om kerst te vieren. Als kind kwam ik daarachter, toen mijn oma overleed en zij op 23 december, net voor kerst, werd begraven. En dan ga je de volgende dag die kerststal neerzetten. En dan denk je, ja. Eigenlijk staat mijn hoofd niet naar een feestje. En zo gaat het vaak. En als je de krant pakt, hè, van vandaag. Nee, vandaag is er geen krant, hè, die van gisteren. Dan denk je toch ook van, ja, het is eigenlijk niet logisch om Kerstmis te vieren. Er gaat zoveel mis, dus ja. Kerstmis is eigenlijk niet zo logisch. En later, hè, dat ik wel ouder werd en mijn bijbeltje had gehad en gelezen. Toen kwam ik heel langzaam tot de ontdekking van, hé, je hebt dat kerstkindje, maar je hebt eigenlijk nog veel meer in die kerststal die zijn als Jezus. Ik zal u laten zien wat ik bedoel. Hier heb je bijvoorbeeld een herder. Maar eigenlijk is het net zo goed een beeldje van Jezus als Jezus zelf. Van wat er in de kerstgroep om Jezus heen staat, is er een heleboel als hij zelf. Het lam. En de herders. En de wijzen. Allemaal beelden van Jezus zelf. En dan denk ik, hé, dat is toch wel mooi. En toen ik later als pastoor werkte, toen kwam ik allerlei mensen tegen die een beetje zoals de herders soms ook wel een beetje buiten de samenleving stonden of er op een aparte manier in stonden, zoals de wijzen. Er zitten er nog meer hoor in dit doosje. En je begon ze te herkennen. En dan denk je van ja, dat kindje, dat kribje, is als een heel gewoon mens op de wereld gekomen. Tussen hele gewone mensen eigenlijk. Die in hun gewoonheid ook weer speciaal waren. Tuurlijk,
hebben Jozef en Maria hun eigen plaats in dat prachtige verhaal van God met zijn mensen. En omdat het verhaal is van God en zijn mensen, ook met ons, op onze plek. En dan denk je van, waarom, het hoe? Ik vind het altijd dan mooi dat Jezus, de gezalfde van God, als gewoon mens tussen gewone mensen op aarde is gekomen. En dat is natuurlijk ook het hoopgevende. Als er een kind geboren wordt, dan is dat ervan uitgaande dat het allemaal goed gaat. Hè? Altijd feest, altijd hoop. Maar dat is niet een feest van alleen maar nostalgie, hoe leuk dat ook is. Maar dat kindje, dat komt echt wat anders brengen. Iets nieuws. En daar zit het hoopgevende in. Bij ieder kind is iedereen blij. Het is een hele klus als er een kindje komt. Maar het verandert ook. Ga maar eens aan een jong moedertje vragen hoe de leven nu is. En dan zeggen ze, nou, alles staat helemaal op zijn kop. Het is nu helemaal anders. Terwijl het toch gewoon een voortzetting is van hun eigen leven. En dat nieuwe, daar gaat het in het kerstverhaal om. Het is niet logisch om kerst te vieren, nee. Het wordt pas van betekenis als we ons er ook door laten raken en dat hoopgevende zien. En net als een jonge moeder kunnen zeggen, ja maar nou, oh, het is prachtig, maar nu is alles anders. Nu moeten mijn man en ik gewoon de dingen anders doen. De eerstgeborene is er. En al die mensen hè, in die stal die daar op bezoek zijn, voor hun wordt het allemaal anders nu ze dat kerstkindje hebben gezien. En daar gaat het volgens mij om bij kerst. Dat we dat feest kunnen vieren, ook precies als een feest, maar er ons er telkens weer door laten raken. En met die boodschap van hoop op pad durven gaan en dat uit te durven leven in ons gewone leven. En dan mag je over Jezus vertellen, maar je kunt nog veel beter gewoon doen, proberen te doen zoals hij deed. Het doen maakt veel meer indruk dan er alsmaar over te praten. En in je achterhoofd te houden van, pas op, alle mensen zijn kwetsbaar, breekbaar, doe voorzichtig. En dan heb je evengoed nog dat mooie feest van Kerstmis. En ik wens u allen dan ook een heel mooi kerstfeest. Maar ook prachtige tijd die daarna komt. Alle goeds, tot ziens.
In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen. Beste parochianen, als we de Bijbel lezen, is de vrede een van de grootste geschenken waarnaar in het Oude Testament wordt verlangd. Zo worden de vredestichter geprezen en vreugde beloofd. Maar het ware geschenk van vrede zal op aarde komen met de komst van de Messias. En zo is geschreven in het boek van de profeet Jesaja. Het is niet alleen een uiterlijke vrede die de wereld kan geven, maar de Messiaanse vrede die verlossing brengt. De Heer Jezus Christus brengt met zijn aanwezigheid een boodschap van serene vrede. God zelf verklaarde bij de mond van de profeet Jeremia, en ik citeer: "Ik heb bedachten van vrede, niet van verdriet." En de liturgie past deze woorden toe op Jezus, omdat we in Jezus duidelijk zien dat God komt als wij het willen. Hij komt om ons te vergeven, om ons vreugde en vrede te brengen. Samen met Jezus Christus zal niets ons deze vrede doen verliezen. Vrede die Hij voor ons heeft gewonnen door zijn kruis, dood en verrijzenis. Die Hij ons daarna zoals een erfenis heeft nagelaten. Samen met Hem begrepen we zijn wil alle omstandigheden van het leven beïnvloedt. Zo waren vele mensen, christenen ook helaas, alleen het lot, de fataliteit zien, ontdekt een gelovige de hand van God, de goddelijke voorzienigheid. De apostel Paulus adviseert de eerste christenen en zei: "Wees niet bezorgd, maar laat al uw wensen bij God bekend worden door te bidden en te smeken en door een dankgebed te zeggen. En de vrede van God, die alle begrip te boven gaat, zal uw hart en uw gedachten bewaren in Christus Jezus." Beste mensen, mogen het kind Jezus vrede brengen in ons harten. En ook op zoveel plaatsen in de wereld waar oorlog heerst. Zalig Kerstmis. In de naam van de Vader en de Zoon en de Heilige Geest. Amen.
nacht van vrede. De nacht dat Jezus werd geboren. Vrede is een groot woord, misschien wel te groot. We voelen ons beschroomd om het uit te spreken. Hoe kunnen we spreken van vrede met al die beelden van oorlog op ons netvlies, met alle verdeeldheid om ons heen? Hoe neem je dan die nacht van vrede serieus? Hoe maak je er werk van? Misschien gewoon van mens tot mens. Elkaar blijven groeten. Elkaar niet verketteren, afwijzen. Maar wegen blijven zoeken naar begrip. Met elkaar in gesprek blijven. Elkaar willen leren kennen. Elkaar willen accepteren en helpen. Naar het voorbeeld van Jezus. Hij opende een weg die wij begaanbaar moeten houden, die we niet opnieuw mogen blokkeren. Een weg van vrede. Vrede. Over dat grote woord lees ik een gedicht van Margriet Poortstra. Vrede, hoogdravend woord, als zand in de ogen, stenen voor brood, stem die niet telt. Zomaar gebruikt, maar dikwijls gelogen, woord op de vlucht voor dood en geweld. Vrede is niet als het waaien van wolken boven ons hoofd gaand op de wind. Vrede krijgt kans als tussen de volken ruimte ontstaat, vergiffenis wint. Nu wijst een kind ons betere wegen, werk om te doen, leven te gaan. Hij laat ons zien dat vrede een zegen is op hoe wij in de wereld staan. Vrede is oog voor zoekende mensen, is oor voor verdriet, is blind voor wat hoort, is hart voor elkaar wat anderen wensen. Vrede is nooit een vrijblijvend woord. Vrede is vuur, een laaiend gegeven, warmte die groeit, vlam in de nacht. Vrede wordt niets als wij het niet leven. Woord dat op onze invulling wacht. Ik wens u van harte een zalig kerstfeest en vrede en alle goeds. Een straal van hoop fonkelt in de lucht. Een kleine ster straalt en lichtbol op. Of het hele land begint een nieuwe morgen. Ja, dit gebeurt als een kind geboren wordt.
is nog een droom, een illusie nu. Maar geloof dat het snel komen zal. In heel de wereld begint een nieuwe morgen. Ja, dit gebeurt als een kind geboren wordt. Een straal van hoop schittert in de lucht. Een kleine ster straalt en licht hoog op. Over het hele land begint een nieuwe morgen. Ja, dit gebeurt als een kind geboren wordt. Ja, dit gebeurt als een kind geboren wordt. Ik begin met een verhaal. Omdat koning Midas iemand gered had, mag hij van de goden een wens doen. En hij wenst dat alles wat hij aanraakt in goud verandert. En zo gebeurt het ook. Eerst is dat mooi. Wat hij aanraakt verandert in goud. Maar als hij wil gaan eten, verandert ook de druif die hij pakt in goud. En ook het brood verandert in goud. Hij begint enorm honger te lijden. Ook zijn kind dat hij omhelst verandert in goud. Hij wordt eenzaam. Niet goud, maar juist het gewone en het alledaagse blijkt het nodigste te zijn voor zijn leven. Dagelijks brood, contact met het gezin. Maar dat is onbereikbaar geworden, want alles moest glanzen en werd zo ongenaakbaar. Als we het gewone niet meer waarderen en alles een feest moet worden, dan beginnen we honger te lijden. Want juist het gewone, het soms wat saaie, hebben we nodig om te kunnen leven. En hier raken we aan de boodschap van het feest van Christus geboorte. Het feest van Gods nabijheid. Want wat vieren we? Wat is de reden van onze vreugde? Dat God mens is geworden. Niet als een schitterende held die regelrecht uit de hemel neerdaalde in een spetterende vertoning. Maar die nabije God werd geboren als een klein en weerloos kind. Gewoner kan het niet. In een stal. Alledaagser en armoediger kan het niet. En zo wordt het gewone tot een paleis. Verheug u, daarvan spreekt de advent. Verheug u, want het kerstfeest is nabij. We worden opgeroepen verheugd te zijn, omdat God het gewone niet geminacht heeft, maar heeft uitgekozen als zijn plaats onder ons. Dat is reden om verheugd te zijn. Waar wij vriendelijk zijn met innerlijke vrede, omdat God nabij is en in de harten woont van ons zo gewone mensen, daar ervaren wij het leven zelf als mooi en als de moeite waard. Dan hebben we ook alle reden om op bepaalde momenten feest te vieren met elkaar. Ook en juist nu, het kerstfeest. Laten we het kerstfeest vieren vanuit de blijdschap dat God zich niet afgekeerd heeft van ons gewone leven. Hij is één met ons geworden. Eén met ons, opdat wij het gewone als geschenk van God ervaren. Elk moment opnieuw.
bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Den liebsten, den schönsten. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Deine Wangen müssen heut viel schöner prangen, müssen heut viel schöner prangen. Eile den Bräutigam selig zu lieben. Eile, eile den Bräutigam selig zu lieben. Eile den Bräutigam selig zu lieben. Deine Wangen müssen heut viel schöner prangen. Eile den Bräutigam selig zu lieben. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Den schönsten, den liebsten. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Den liebsten, den schönsten. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben. Bereite dich, Zion, mit zärtlichem Trieben, den schönsten, den liebsten, bald bei dir zu sehen. Zo wil ik leven, een tekst van Martijn Buwalda. Het lijkt soms of de wereld met plakband aan elkaar hangt. Wat nu nog niet instort, kan het morgen begeven. Er is woede en weerzin. Er zijn tranen en onmacht. Kijk, de vlammen slaan over op ons samenleven. En ik weet niet, nee, ik weet niet. Ik weet niet hoe het beter moet. Maar misschien kunnen we eens doen alsof de liefde al gewonnen heeft. Alsof je wint als je vertrouwen geeft. Alsof er kracht zit in wat kwetsbaar is. En vriendelijkheid zijn doel niet mist. Zo wil ik leven. Alsof de liefde al gewonnen heeft.
alsof er kracht zit in wat kwetsbaar is. De wereld zit vol knopjes, die allemaal niet werken, maar ze laten ons denken controle te hebben. Over leven en sterven, over ziekte en gezondheid. Maar het lukt ons niet eens onze onmacht te temmen. En ik weet niet, nee, ik weet niet. Ik weet niet zeker hoe het beter moet. Maar misschien kunnen we het doen. Alsof de liefde al gewonnen heeft. Je wint als je vertrouwen geeft. Zo wil ik leven. Alsof er kracht zit in wat kwetsbaar is. En vriendelijk zijn zijn doel niet mist. Zo wil ik leven. Alsof er een nieuwe tijd vandaag begint, zijn we allemaal huidskleurenblind. En maakt het niet meer uit van wie je houdt. Hebben we liever te veel lief gehad dan te veel aan ons gelijk gedacht. Genade altijd sterker dan de fout. Altijd sterker dan de fout. En ik weet niet, nee, ik weet niet. Ik weet niet zeker hoe. Hoe het beter moet. Maar misschien kunnen we al doen. Alsof de liefde al gewonnen heeft. Je wint als je vertrouwen geeft. Zo wil ik leven. Alsof er kracht zit in wat kwetsbaar is. En vriendelijk zijn zijn doel niet mist. Zo wil ik leven. Alsof de liefde al gewonnen heeft. Alsof er kracht zit in wat kwetsbaar is. En vriendelijk zijn zijn doel niet mist. En vriendelijk zijn zijn doel niet mist. Zo wil ik leven. Wie weet, is het al waar. Beste mensen, dit jaar ben ik in de advent- en kersttijd onderweg met een koning. Je zult misschien denken, Ralf, wat ben je daar vroeg aan toe met een koning? Want de 3 koningen vieren we eerst op 6 januari. Maar ik kwam deze koning tegen en ik noem hem de koning met de lege handen. Hij heeft geen geschenk voor het kind in de kribbe zoals zijn 3 collega's. En dat raakte me. Een oude legende vertelt dat hij met veel gaven en geschenken was vertrokken. En zoals vele mensen wereldwijd ging hij op zoek naar het kind van vrede en volgde hij de ster van de hoop. Maar onderweg kwam hij mensen tegen die een beroep op hem deden. Ze vroegen om hulp, om eten en drinken, om een dak boven hun hoofd, om aandacht, om vergeving, om veiligheid voor henzelf en hun kinderen. Ze hunkerden naar respect en waardering. Hun hart verlangde intens naar liefde en naar verbondenheid. En toen, zei deze koning, heb ik uit mijn grote schat van gaven en geschenken aan iedereen uitgedeeld wat hij of zij nodig had. Maar toen ik bij het kind stond, dat in de kribbe lag, had ik niets meer, zei de koning. Ik stond er met lege handen.
En hij vertelde aan de heilige familie wat hem onderweg was overkomen. En toen zei Maria, weet je, beste koning met de lege handen, de hulp die je hebt geboden aan mensen, de geschenken die je aan de armen hebt gegeven, heb je eigenlijk aan Jezus gegeven. Je handen zullen dan wel leeg zijn, maar je hart stroomt over van liefde. Een mooier geschenk had je niet kunnen geven aan het kind in de kribbe. Ik wens u allen een zalig kerstfeest, dat het dagen van verbondenheid en vrede mogen zijn, dichtbij en wereldwijd. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. In die dagen kwam er een besluit van keizer Augustus dat er een volkstelling moest gehouden worden in heel zijn rijk. Deze volkstelling vond plaats eer Quirinius landvoogd van Syrië was. Allen gingen op reis, ieder naar zijn eigen stad om zich te laten inschrijven. Ook Jozef trok op. En omdat hij behoorde tot het huis en geslacht van David, ging hij van Galilea uit de stad Nazareth naar Judea, naar de stad van David, Bethlehem geheten, om zich te laten inschrijven, samen met Maria, zijn verloofde, die zwanger was. Terwijl ze daar verbleven, brak het uur aan waarop zij moeder zou worden. Zij bracht een zoon ter wereld, haar eerstgeborene. Ze wikkelde hem in doeken en legde hem neer in een kribbe, omdat er voor hen geen plaats was in de herberg. In de omgeving bevonden zich herders die in het open veld gedurende de nacht hun kudde bewaakten. Plotseling stond een engel des Heren voor hen en zij werden omstraald door de glorie des Heren, zodat zij door grote vrees werden bevangen. Maar de engel sprak tot hen: vrees niet, want zie, ik verkondig u een vreugdevolle boodschap, die bestemd is voor heel het volk. Heden is u een redder geboren, Christus de Heer, in de stad van David. En dit zal voor u een teken zijn. Je zult een pasgeboren kind vinden, in doeken gewikkeld en liggend in een kribbe. Opeens voegde zich bij de engel een hemelse heerschare. En zij verheerlijkten God met de woorden: eer aan God in den hoge, en op aarde vrede onder de mensen, in wie hij welbehagen heeft.